2 liter, minstens 2 liter water per dag drinken. Dat is het advies dat ik elke dag aan al mijn klanten geef. Maar dat is voor zoveel mensen een uitdaging. En eerlijk gezegd, ook voor mij. Want weet je, ik ben een van die mensen, ik heb nooit dorst. Dus ik moet mezelf echt dwingen, soms forceren om voldoende water te drinken. Maar ik heb trucjes. Wow, wow, wow. Ja, we gaan het over water hebben, maar blijf hier. Blijf hier. Ik ben serieus. Water kan ook lekker zijn. En ik ga jou daar vandaag een heel tof receptje voor geven. Heel makkelijk en met deze zomerse dagen, oh, super lekker. Dit wordt, naast mijn water met citroen en gember, vast een van mijn favorieten. Dit receptje is komkommermuntwater. En dat is echt super hydraterend water. Nu sowieso heb je water en water. En het water waar ik mee werk, het water dat ik drink, dat is Livjalla water. En Livjalla water is het zuiverste natuurzuiver water dat je in de handel vindt, volgens mij. En, hey Angus, en dat is het water dat zo van de gletsjer in IJsland komt gestroomd. En dat niet bewerkt wordt, dat niet bestraald wordt, waar geen troep aan toegevoegd wordt om dingen aan toe te voegen en waar geen troep aan toegevoegd wordt om dingen uit te halen. Maar vandaag dus komkommermuntwater. En ik ga dat nu zo meteen live voor jou maken. Volg je mee? Ik zet de telefooncamera even op de stand en dan volg je maar mee. Voilà, voilà. Kun je het zien? Goed, wat hebben we nodig? We hebben nodig een komkommer. Een biokomkommer. Waarom bio? Wel, omdat je dan ook nog de schil kan meenemen. En het is net daar dat al die goede voedingsstofjes in zitten. En ik heb die komkommer vooraf gesneden in kleine stukjes. Dit is een halve komkommer. Een halve komkommer is voldoende om 2 liter van het lekker water mee te maken. Dankjewel! Wat hebben we nog nodig? We hebben muntblaadjes nodig. Die heb ik op voorhand gewassen. En dit is 25 gram muntblaadjes, dus zo'n grote mok. Hè. En ik ga er de helft van gebruiken. Want als je meer wil, als je bijvoorbeeld 4 liter wil maken, dan heb je zo een volledige mok nodig. Wat heb je nog nodig? Zuiver water natuurlijk. Je hebt een blender nodig. Je hebt een zeef nodig, een fijne zeef. Je hebt een plank nodig, snijplank en een mes. Allemaal dingen die jullie vast in huis hebben. Goed, we gaan aan de slag. Wat gaan we doen? We gaan de komkommerstukjes gaan we in de blender doen. Voilà, voilà. We voegen daar, dus in dit geval voor 2 liter, voegen we daar de helft van de muntblaadjes aan toe. Ongeveer zoiets. Yes, voilà. En we gaan daar water aan toevoegen. Natuurzuiver water. Uit IJsland. Tof, hè? Voilà, voilà. Zo, ik ga het ongeveer zo doen, want mijn grote blender die heeft het begeven. Dus ik doe het nu even met mijn Nutribullet, die ik sowieso elke dag gebruik voor 101 dingen. Voilà, goed dichtschroeven. En dan ga ik nu op hoge stand even laten mixen. Jullie kunnen dit stukje, als jullie het nabekijken, kunnen jullie dit stukje fast forwarden. Hè? Dit ga ik nu gieten door mijn zeef in een groter recipiënt. Het ruikt heerlijk. Het ruikt super goed. Stom, ik heb geen glazen groter recipiënt bij de hand. Dus ik heb even deze genomen. Ik ga het jullie zelfs laten zien. Dus dit gaan we er dan even door zeven. Zoiets. Ik ga nu even flink even voortmaken, anders duurt het te lang voor jullie. Dit doe ik straks nog wel even verder. Kijk. Oeps.
En dan giet ik het in mijn kan. Ongeveer zoiets. Voilà. En ik voeg er nog wat water aan toe. Zo. En dan heb je een heerlijk, fris, fruitig, hydraterend waterdrankje. En dan kun je er eventueel, als je het serveert, nog wat komkommerstukjes, schijfjes aan toevoegen. En klaar is Kees. Voilà. Dat was snel, dat was simpel. Hey Greet, heel Peggy, hey Peggy. Even een receptje voor een lekker, fris, fruitig... Ja, fruitig wel. Komkommer is trouwens familie van de meloen, wisten jullie dat? Dus eigenlijk wel een beetje een fruitig drankje. In elk geval, het is super lekker. En het is iets wat je vast wil proberen. Probeer het en laat mij onderaan deze video weten wat je ervan vond. Ergens in de buurt van deze video ga ik zeker ook het receptje zetten, zodanig dat je het altijd kan terugvinden. Hey, geniet nog van deze mooie dag en tot de volgende video. Bye bye!